Zwaai maar. Zwaai maar naar die meneer. Twee keer al. Wat een lange dag. Gelukkig brak het zonnetje door in de middag, maar er was bij de start nog niks van te merken. Het is een buitje en we worden zo warm als we gaan fietsen. Je kunt in België toch ook hartstikke mooi fietsen? Ja, maar het is ook een andere streek, een andere omgeving, een andere sfeer. De Hollanders zijn nog altijd iets uitbundiger dan de Belgen. Maar meneer, ik zie heel veel natuurlijk gewone renfietsen. Maar u heeft wel een bijzondere. Wat is het voor fiets? Een gewone Victoria. Ja, met een beetje ondersteuning. Ja. Dat is een beetje elektrisch. Ja, hij is een beetje elektrisch, ja. Ja. De echte vroege vogels die 240 kilometer fietsen, die zijn dan al een paar uur onderweg. Goh, waarom zo vroeg? Nou ja, dan ben je ook eerder terug. We geven gauw een sanitaire tussenstop bij deze vriendelijke buurtbewoner. Komt iedereen plassen bij u? Voorlopig blijven het beperkt tot 2 mensen. Ja. Ja, als die allemaal leren, dan bovendien ging ik dan ook geld halen. De Geulemerberg. Where are you from? Italy. De Bemelerberg. Heb je genoeg banden bij je? Nou, mijne zijn nu op. De Fromberg. En de Loorberg. Het gaat allemaal prima. Pas bij de Vaalserberg wordt het pas echt zwaar. Ik hoor heel zware hijgen. Heb je het zwaar? Ja, het is 8 weken geleden klaplong gehad. En een longontsteking eroverheen. Dus dit is heftig. Maar eenmaal boven op het Drielandenpunt wacht een wat modderige picknickplaats. Dit moment lijkt het meer op veldrijden dan wielrennen. Maar ik doe mijn best om het nog op wielrennen te laten lijken. Tot nu toe zijn we boven geraakt en is het heel fijn. Maar we zijn 2 weken geleden komen trainen en we weten wat er nog aankomt. Dus we hopen dat we daar ook zonder afstappen boven geraken. En dat is de Keutenberg en die valt altijd vies tegen. Maar dit was net even te. En als je dan afstapt, dan kom je ook niet meer zo gauw op de fiets. Een beetje cliché, maar 2 weken geleden corona gehad.